Soms loopt het avontuur anders dan gepland. Maar vandaag kunnen we met een glimlach zeggen, onze hond Enko is weer helemaal de oude. En om het extra bijzonder te maken, vierden we ook nog de verjaardag van Lieselotte. Samen met onze reisvrienden Dominique, Rick en Tip hun bruine labrador. En waar kan dat beter dan op een van de meest ontspannen plekken van Canada, Vancouver Island. Leun achterover en reis met ons mee. Is er eenjarig, hoera, hoera, dat vinden wij alles succes. En dan weten we niet meer, dan gingen we zeggen, zal ze leven, lang zal ze leven, lang ze leven in de glorie. Ah, je mag kijken! Ah! Ja, in de glorie. Ja. Piep, piep. Hoi! Hoi! De piep nog een keer. Yo! Mama. Ja! Kaarsjes. Ja. Ik heb er een. Kijk je er weer in. Voorzichtig mee doen. Kijk eens. En Nou, snel in je emmer. Snel in je emmer. Goed zo, meisje. Heel veel water, heel veel ruimte. Onze grote water had ook weer lekker erin. Onderweg naar de Oyster River Potholes. Hele heldere kleine rots, eigenlijk poeltjes in de rotsen. Het is goed weer ervoor. En hun zijn er helemaal klaar voor, hè Eveline? Ja. Het is wel heel koud water. Dus vandaar dat we blij zijn dat we de wetsuits hebben meegenomen. Samen. Wauw. Nou, de meiden hebben het weer ontzettend naar hun zin. Als ze maar kunnen zwemmen altijd. Lekker in hun wetsuit, want het is echt ijskoud water, ondanks dat het prachtig weer is. 1, 2. En gaat er nog gevist worden? Nou ja, ik krijg wel weer last van vangdrang, hè? Vandaag een wandeling maken, korte wandeling. 1,2 kilometer heen, 1,2 kilometer terug naar de Elkvals. Dus ik ben benieuwd. Zo, de eerste wandeling op Vancouver Island. Naar de Elkvals. Het heet de Elkvals Trail. En wel heel erg mooi om te zien, hier zijn altijd de oerbossen. Dat herinneren we ons ook nog wel van de tijd dat we de West Coast Trail hebben gelopen op Vancouver Island. En de hele hoge bomen. Even hier kijken bij de rivier. Kijk. Enorm zijn ze. Waar we wel een beetje aan moeten wennen, omdat het een 1,2 kilometer wandeling is dat het wat drukker op de paden is. En vaak als je voorbij de 2 kilometer gaat, dan denkt de rest, we gaan terug naar de auto. En daar houden wij altijd wel van. Maar goed, mag de pret niet drukken. Durf jij dat wel? Jij bent niet zo bang voor hoogtes, hè? Maar de brug gaat lekker heen en weer. Kijk zo mooi. En natuurlijk is Kyra er ook bij. Nu jij. Goed zo. Ja, het is eigenlijk allemaal hobby. 2 extra verstralers aan het monteren. En ze doen het. Zo, het staat wel heel mooi hoor. Prachtig. Ons eigen privéstrand. We gaan eens even een duik nemen. Kijk hoe warm het water is. Even, kijk eens. Bus.
Wat elektrische problemen met de camper. De Bluetti pakketten die we achterin hebben staan, de oplader daarvan, die was doorgebrand. Ik denk dat dat door dat trillen komt over al die onverharde wegen. Maar wel een groot probleem, want nu kunnen we hem niet meer opladen, behalve dan met de zonnepanelen. En ja, dan kom je niet ver als de zon niet schijnt. Ik zal het even laten zien. Nou, het uitbouwen dat was op zich zo gedaan. We hadden een hele koven mee ingebouwd in verband met het verschepen van de camper. Daar mag je niet, eigenlijk geen lithium accu's inbouwen of los hebben. Maar als die ingebouwd is wel. Maar goed, dit is het de charging point. De input. En ja, slecht te zien misschien op het filmpje, maar die is volledig doorgebrand. En dat zie je ook aan de lader, de ingang. En nou ja, zoals je ziet, die is ook helemaal doorgebrand. Dus tijd voor een oplossing. Nou, wat we nu gaan doen is, we gaan de Bluetti uit elkaar halen. Hier aan de zijkant, daar zat die ingang waar ik het net over had. Daarachter moet een XT60 connector zitten. Nou, als ik deze plaat eraf heb, dan wil ik die XT60 connector ontkoppelen. En daar dan een XT60 naar XT90 adapter op zetten. Nou, dan komt er hier dan straks een draadje uit met een XC90 adapter en ook een connector. En die ga ik ook op de lader zelf zetten. Dus dan kan ik ze nu alweer met elkaar verbinden en een stuk beter dan deze. Ik ga even meer samen. Ja, is goed. Dus we gaan zien hoe dat uitpakt. Nou, er komt al beweging in. Nou, we zijn er inmiddels in. Ik ben bij het stekkertje gekomen die ik bedoelde. Ik had gelezen dat het een XC60 stekkertje moest zijn, maar het is een XT30, dus dat is even vervelend. Maar wat ik nou ga doen is ik ga die eraf knippen en die ga ik dan solderen met een XT60 stekker. Dus dan moet het ook goed komen. Nou, we hebben er even een gaatje in geboord, het XT30 stekkertje afgeknipt. Nu komen er hier naar buiten een plus en een min. En daar gaan we dan een XT90 aan solderen. En daar kan dan de oplader weer rechtstreeks in en dan zou dit weer moeten doen. Nou, dit is het eindresultaat geworden. Daar komt een XT90 stekker uit. Daar is hij afgekoppeld. Dus nu nog het andere eind van de connector aan de lader vastmaken. Die eraf geknipt en deze erop gesoldeerd. Nog trimkousje eroverheen en dan komt de grote test. Nou, we gaan het nou testen. Hij zit erin. Als goed zo horen we straks daar als eerste oplader aangaan. En dan gaan we hem daar zien laden. Dat is de lader. En daar gaat hij. Doet hij het? Hij laat met 448 watt. Perfect. De Bluetti zit weer op zijn plek. En weer helemaal achter de inbouwkast. Dus we kunnen hem weer inruimen. We zijn onderweg naar de grotten. Het schijnt dat je er ook heel erg mooi kan zwemmen. Lafine heeft de zwemkleding al aan, dus we zullen het zo wel zien of het wat is. Zeker. En om daar te komen moeten we door de mooie bekende oerbossen van Vancouver Island. En die vallen niet tegen. Hey Lafine, het lijkt je net een regenwoud, hè? Ja, waarom die ook zoveel van die varens groeien. Dat er zoveel water hier is. Ja, die groeien alleen maar op plekken waar ontzettend veel regent, hè? Ja, dat Maar vandaag hebben wij geluk, hè? ja. Strak blauwe lucht. Ja.
Gaan we de grot in, Lefine? Midden in de grot. Zo, na een heel kort bezoek aan Port Hardy, waarbij we nog even de laatste boodschap hebben gedaan, zijn we begonnen aan de route naar Cape Scott. Om daar te komen moet je een 60 kilometer onverharde weg rijden, dat is de Holberg Road. We hoorden dat hij best wel ruig is op sommige punten, we gaan het zien. Tot op heden valt het op zich wel mee. Maar we gaan zo eerst nog even de banden af laten lopen, want dat zijn we nog vergeten. En we doen het gewoon rustig aan, ook al doen we er een paar dagen over. Als de weg wat slechter wordt, we komen er wel, denk ik. We zijn wel wat gewend inmiddels. Zo is het. Be prepared for the unexpected. Nou, die boodschap is duidelijk. Nou, de weg wordt er niet bepaald beter op. Nog 1,5 kilometer te gaan. We hebben het gehaald. Cape Scott Provincial Park. Nou, aangekomen in Cape Scott. We wachten even totdat Eveline straks wakker wordt, zodat we naar St. Joseph Bay kunnen gaan lopen. Het moet daar fantastisch zijn op het strand, dus we zijn benieuwd. Maar in de tussentijd, omdat we toch even moeten wachten, tijd voor een klusje. En wat is het volgende klusje? Het spuiten, opnieuw spuiten van de spiegelkappen. De kappen die zijn ervoor om inslag tegen je spiegel aan in ieder geval te voorkomen dat de spiegel gelijk kapot slaat. En die hebben best wel wat te verduren door steenslag, etc. Dus die gaan we opnieuw spuiten om ervoor te zorgen dat de witte plekken niet meer zichtbaar zijn. En dat is zeker niet essentieel om de camper nog goed te kunnen laten rijden. Maar wij houden er wel van om de dingen op tijd aan te pakken, zodat de camper gewoon netjes blijft. Want ja, je leeft er toch in. Nou, bij de spiegelkappen eraf gehaald en helemaal geschuurd. Nou, je ziet best wel dat het hier en daar na heel lichtjes schuren nog meer losliet. Dus ik denk dat het goed is dat we het nu doen. En dan eens deze dagen maar weer opnieuw spuiten en dan kunnen ze er weer op. Zo, begonnen aan de trail naar St. Joseph Bay. Het is geweldig weer. Het doet ons een beetje denken aan de West Coast Trail. Ja, hier gaat trouwens ook de Northwest Trail vandaan. Dat is een 50 kilometer wandeling, meerdaagse wandeling. Te vergelijken met de West Coast Trail. Die is ietsje langer, maar wel een beetje dezelfde sfeer. En we hebben gewacht tot 3 uur, want 3 uur is het half laag tij. Dus dan kunnen we een beetje mooi het strand op. Dus we zijn benieuwd. Kunnen kinderen lekker spelen. Lefine, schep mee. En de emmer mee, hè? En we gaan nog wat leuks doen. We gaan koken op het strand. We hebben alles bij ons. Alles, ja, inderdaad. Nou, jullie zien later meer. Wat een gigantische reus van een boom. Leeft hij nog? Oh, maar het is wel een mooie, zeg. Laat eens goed zien. Gaaf, zeg. Wat gaan we vandaag eten? Ja, verse zalm natuurlijk. En aardappeltjes en sla. De heerlijke zalm wordt al bereid door Sven. Even de pan goed warm laten worden. Gloeiend hete pan. Wel goed in zouten. En dan rechtstreeks op een gloeiend hete pan. Oh, het ziet er toch heerlijk uit. Wat is dat? Hoe gaat het hier? Nou, oordeel zelf. Het ziet er verrukkelijk uit. Ziet er goed uit, hè?